Andy en Terry wonen in een waanzinnige boomhut met allemaal te gekke gadgets zoals een bowlingbaan en een zwembad met vleesetende haaien. Ze hebben een groenteverdelger, een bananenvergroter. Ze hebben een marshmallow schietmachine en een geheim ondergronds laboratorium en nog veel meer hele leuke dingen. En Andy en Terry maken samen boeken. Andy schrijft ze en Terry maakt daar dan de tekeningen bij. En als dit boek begint zijn ze samen de kat van de buurvrouw Zoetje Geel aan het schilderen. Die verandert in een kanarie, krijgt vleugels en vliegt weg. En op dat moment wordt er gebeld door meneer Grootneus. Meneer Grootneus is de uitgever. Die wil heel graag weten waar het boek blijft waar ze een jaar geleden van hebben beloofd dat het er vandaag zou zijn. Maar het is er nog niet. Dus zeggen ze nou, dan komt dat morgen. En dan krijgen ze ruzie, want dan krijgen ze natuurlijk nooit de tijd af. En die ruzie die vechten ze uit met een reuzenbanaan en daarna kunnen ze eindelijk beginnen aan het boek. Maar niet voordat Terry eerst naar zijn favoriete tv-programma heeft gekeken. De baan met Blaffy de hond. Dat vindt hij superleuk, maar Andy vindt er helemaal niks aan. Dus die pakt de tv en die gooit hij uit het raam en dan kunnen ze eindelijk beginnen aan het boek. En op dat moment wordt er aangebeld en voor de deur staat een postbode met een pakje. Daarin zitten de zeeapen, die heeft Terry besteld. Zeeapen zijn eitjes, die doe je in een bakje, doe je er water bij, worden ze groter en groter, kan je er allemaal hele leuke dingen mee doen. Maar wat blijkt, ze doen er water bij en het wordt helemaal geen zeeapen. Nee, het wordt een zeemeermin. En zeemeerminnen zijn voor meisjes en niet voor jongens. Maar die zeemeermin wordt groter en groter en Terry ziet die zeemeermin, die wordt op slag verliefd, kust haar en ze trouwen. En die is super jaloers, dus die gaat bespieden, kijken wat die zeemeermin allemaal doet. En die ziet dan dat ze verandert in een zeemonster, maakt er een foto van, laat het aan Terry zien. En Terry is op slag niet meer verliefd en dan willen ze weg, maar worden ze achtervolgd door het zeemonster. Dus ze vluchten naar een geheim ondergrondse laboratorium, want daar staat namelijk een bananenvergroter. Die depolariseren ze zodat de bananen verkleiner wordt. Daarmee schieten ze op de zeemeermin, waardoor ze die zeemeermin heel klein maken. En die doen ze dan in de wc en die spoelen ze door en dan kunnen ze eindelijk beginnen aan een boek. Maar ze willen eerst eventjes wat eten en drinken, dus ze eten popcorn. En ze drinken heel veel limonade en dan moeten ze dan allemaal boeren van laten. Die boeren laten ze in bubblegum, waardoor die bellen gevuld met boeren steeds groter worden. Zo groot dat Terry zelfs helemaal in die bel past. Die vliegt dan met die bel weg en die gaat met golfballen daarop schieten om te zorgen dat hij knapt, zodat Terry er dan uitvalt. Maar die valt naar de grond toe, dus ze moeten snel met de marshmallow schietmachine en op tapijt eronder schieten met allemaal zachte marshmallows, zodat hij zacht landt en daarna kunnen ze eindelijk beginnen aan het boek, want ze hebben een supergoed idee. Ze maken namelijk een boek over een vinger, een reuzenvinger met een cape. Die kan allemaal hele leuke dingen, zoals mensen de weg wijzen en je helpt met neuspeuteren. En hij kon zelfs Jimi Hendrix met een extra vinger helpen, zodat hij nog beter kon spelen. En dan vond iedereen helemaal gek. En op dat moment gaat de deurbel en nu staat er weer een postbode voor de deur met een pakje. Zijn het de zeeapen? Ja, het zijn de zeeapen. Maar het blijkt, het zijn helemaal geen zeeapen, het zijn gewoon apen. En apen maken altijd dingen kapot, dus die beginnen het hele laboratorium te slopen. Ze slopen de hele boomhut, dus daar moeten ze iets mee. Ze moeten van die apen af. Ze pakken de reuzenbanaan, die doen ze in de katapult die ze normaal gezien gebruiken om vuilnis weg te schieten. Al die apen erachteraan, ze drukken op een knopje, boem, allemaal weg naar een eiland heel ver weg. Ze ruimen de hele boomhut op, want het is een puinhoop door al die apen en daarna kunnen ze eindelijk beginnen aan het boek. Maar dan worden ze aangevallen door een reuzengorilla, want die woont op dat eiland, heeft die banaan geproefd en die komt nu helemaal naar die boomhut toe om een nieuwe banaan te halen. Maar die hebben ze helemaal niet, dus ze zitten midden in een aanval van een gorilla. Op dat moment stopt er een limousine voor de deur, staat Blaffy de hond, die stapt eruit. Want Terry heeft meegedaan aan de tekenwedstrijd van Blaffy de hond en die heeft hij gewonnen, dus nu heeft hij een meet and greet gewonnen met Blaffy. En Blaffy ziet die gorilla, begint er tegen te blaffen, maar die gorilla denkt ja dag, dus die stampt zo op Blaffy en nu hebben we een platte Blaffy de hond en nog steeds zitten we midden in een aanval van de gorilla. Op dat moment komt de buurvrouw de kat aanvliegen met 12 vriendjes, dat zijn 13 vliegende katten. Die vallen de gorilla aan, die pakken die gorilla in zijn nekvel en brengen hem helemaal terug naar zijn eiland, waardoor Andy en Terry eindelijk kunnen beginnen aan het boek. Eerst komt de buurvrouw namelijk de kat nog even ophalen en nu is ze heel blij, want nu heeft ze en een kat en een kanarie tegelijkertijd en daarna kunnen ze beginnen aan het boek. Maar ja, ze hebben nog helemaal niks, ze zijn nog niet eens begonnen, dus wat moeten ze nu? En dan komt Terry op het briljante idee om alle gebeurtenissen van die dag op te schrijven en dan hebben ze zelf een boek. Dus binnen de kortste keer is het boek af, maar dat krijgen ze nooit op tijd bij meneer Grootneus, de uitgever, want dat is heel ver weg. En dan komt de buurvrouw met de slee aan met 13 vliegende katten, daar springen ze allemaal in en dan vliegen ze heel hard naar de uitgeverij, geven die man het boek en hij heeft het nog net op tijd uitgebracht en dat is de waanzinnige boomhut van 13 verdiepingen. Vanaf volgend seizoen, vanaf 1 oktober, de waanzinnige boomhut van 13 verdiepingen door meneer Monster komt dat zien. Proost.